If it makes you feel alive, then do it more. She said I made her feel alive, but kinda sore. Hearts broke, you know how the story goes. Boy meets girl, then he tells girl he's busy. Boy backs away, girl's like, man, where is he? He's trying to sell a tape, thing is getting tricky. Girls getting insecure, boy starts waging war. Girls getting triggered more, attached with the hit it raw. Open? Ja, dat probeer ik. Dicht. Open, zo. Oh, en nu spuiten. Deze dag gaat beter. Nee, maar gewoon over jou. Maar goed, we staan allemaal slapen. Ja, jullie twee. Maar ik moet geen rare dingen doen. Always been so grounded. Helemaal niet bij. Je doet dat zo. Ik doe dit aan een beetje. Waar is mijn chicken? Smakelijk. Ja. Ik ben met een opvang. Nu moet je niet met druk hoe lang je moet filmen. Oh, forgive me, I'm trying to find the silver lining in this black hole of ours. In my deepest darkest eyes, I can see the clear skies. How is it more? Gewoon zien hoe die dat maakt. Coincidences have come tonight. You take me too far. Ja, daar ook. We hebben het niet. De buikje. Zo moeilijk dit. You understand me now? Je voelt ook alles hè. Would you like a paper bag? Nee. Je hebt al. No, I will use my own. Contact. Wacht even. Het is niet zo moeilijk. Dit dat is precies een guy, hij is net aangekomen in Afrika. Ah, dat is Kai. Maar kan zelfs kan beneden. Dat is sneller. Ah, zo moet het dus. Zo moet het.
scoort. Om de 9e minuut. Wait. Ja, ja, Korean hier. Hoezo 23? Ja. Toen aan doen, we gaan zo joken, we gaan dat gebruiken. Met de groep. Met de familiegroep. We zeggen Aaron. Aaron. Aaron, zit. Doe het, je mag zitten. Doe foto. Ah, Ishan. Zit, gewoon, geef aan hem. Hier. Oké, dat is goed. Popcorn, ja. Kijk, dat is heel slim. Ja, ik heb alles gedaan, ik ga dit. Hier, nog eens. Waar? Nee, je liegt. Ik denk dat het die dingen, die citroen. Ik vind dat hij dat niet wil. Maar nee, hij wil geen taco's. Hij heeft niets gezegd van dit. Hij wil geen tacos. Nee. Wat moet hij? Nee, wat moet hij niet? Gewoon zoeken. Het is koud, hè? Wat is dat? We konden gewoon bij die sushi gaan. Maar hij, wat praat jij altijd? Maar je praat de hele tijd. Ik wil een foto. Je praat de hele tijd. En dan zeg ik Dat is waar, hij praat heel Ja, jij zegt toch, dat boeit toch niet meer de prijs. Maar Je zegt de prijs boeit niet meer. Ik kom gewoon met die sushi. dat boeit mij niet, dat boeit mij niet. Wil je bij die sushi? Ja, ik wil. Die Waar van is dat? daarnet. Maar dat is hij die dislike. Die boven. Maar ik lust dat. Hij zegt dat is te duur. Ja. Zo. Heb je dat gezegd? Ik weet niet wie dat zei. Ik heb dat nooit gezegd. Hij zei, hij kon beter friet halen. Dat is 6 euro Amma, plus. kom gaan. Nee, kom gaan. 6 euro plus voor die. We gaan. We gaan. Allee, hoe is dit? Taco wel of daar? Maar ik durf toch, we gaan kakken lang wachten in die resto. Ben je wat? Resto? Maar ik zeg het joh, resto. Ik ga vaak. Jullie wachten te lang. Oké, dus. Weet je hoe vol dat is? Daar. Ja, anders morgen gewoon. Taco Bell, je bestelt. Taco Bell. Ja, goed. Voilà, Taco Bell. Gewoon. Oh, dat lukt niet. We kunnen gewoon hier gaan. Ik heb gewoon honger. Ik wil eten. En jij wil op weg toe gaan. Ik wil die sushi. Ik wil die sushi de hele tijd al. Taco Bell vies. Oh man. Dat is een lief bij die Oh sushi man. gaan. Hij zegt takeaway. We gaan eten krijgen om 23 uur. Waar gaan we? De hele tijd. Jullie twee. Heb je dat leuk? Ik zeg het zo, wat boos. Omdat hij is boos, daarom. Je hebt hem boos gemaakt. Dopamine. Die zit als oxygen, kan dat nodig. Dat is dat van zijn bos, man. Ik was niet boos. Ik was geïrriteerd. Anders. Ik kan goed eten. Mijn oren zijn koud. Oei. Is dat ook bij jou? Ja, Oh, mijn oren. Kijk, dat is jouw mind. doe je handschoenen weg, dat is ook in je mind. Ah, oeh. Ik ben boos. Ik ben goed, hè. Ja? Nee, boos is dat ik nooit op nood heb. Laatste kans. Taco of sushi? Huh? Jullie kiezen nu. We zijn al weg naar taco. Ja, maar dat Taco. zal er Maar ja, sushi is daar ook. Dat is niet zo vreemd. Ik ben neutraal. Kijk,
Denk aan de parkingen. Taco Bell, ik zweer het wel, je bestelt kiosk, na 2 minuten was het klaar. Oké, taco. Wat ben jullie mogen kiezen? Jullie mogen kiezen, jullie deelt het. Maar je mag kiezen, je mag kiezen. Maar het ding is Taco Bell. We kunnen zo de zet of zo snap je, als het echt is, dan gaan we gewoon op de tv. In de winter. In de winter. Dat kan. Als je gaat zitten, dat is niet elkaar. Dat is in de appartement, jongens. Allee, appartement. De Airbnb. Ja, snap wat ik bedoel. Ja, zeker. Oh, kunnen we boven zien? Zie je, ik zei het toch. Ik wist dat gewoon. Ik kon gewoon bij sushi gaan. Ik zei het. Morgen. Dit kan je nooit meer laten kiezen. Volgende keer, ik ga kiezen. Ik heb nooit iets Jullie mogen niet meer. Ja, laten we hem kiezen, oké? Laten we hem kiezen. We gaan eindigen ergens bij het boerderij. Morgen met Den Haag, je doet alles. Ja, hier alles. morgen. All the pressure is on you. Ik ken ook zo. We leggen alles hier. Mixen. Ja, doe. For those flow, I don't care who's holding it down, hold down, triangle, drag man out the motor. Long step on my go out and yeah. It's that R and Jolo, dope boy music, clean as Dettol, all around me like Vatican Mepo, do tampins like Samuel.